De rest is waarom in het dorp, maar de inwoners praten nog maar oer in je ding. Of eigenlijk oer in je man. Je kan niet meer over het brugje lopen zonder daar Maarten te zien. Dat gaat niet meer. Nee. Inderdaad moest Maarten van der Weijden Beliers-Jan en zijn Alversterretocht staken na 55 uren en 163 kilometer. Net alleen nog de zwemmer wie verslaan. Iedereen juicht, joelt, schreeuwt, Maarten zwemt door en in één keer houdt het op. En die stilte, het respect wat op dat moment uit het publiek kwam, is niet te beschrijven. En krijgt op het plak dat van der Weijden uit het wetter hellewaard, moet nou een stoombeeld komen. Nou, het beeld moet symboliseren dat hier het plak is waar Maarten zijn strijd stoppen moest, waar hij zijn zwemstocht stoppen moest, maar waar de strijd zijn kanker natuurlijk net stopt. De strijd zijn kanker gaat terug en dat wil wij hier symbolisch deel zetten. Het monument kost het €50.000. Om het geld bij elkaar te krijgen is een inzamelingsactie gezet. De gemeente is enthousiast en ook de lange afstandszwemmer zelfs had positief gereageerd. Wij hebben contact gehad met Maarten, dat vinden wij heel normaal. Zijn namen wordt hier aan verbonden. En Maarten wie ontroerd en enthousiast. Hij vond het een fantastisch idee. En hij wil natuurlijk zien hoe het beeld eruit komt. Daar wil hij wel enige inspraak in hebben. Het stoombeeld moet nog dit hier in Bedaard ontbleerd te worden.